Nederland, water en dijken. Het zijn bijna synoniemen. Water uit de Maas en nog veel meer water uit de Rijn. Die komt bij Lobith Nederland binnen en splitst zich meteen in drie grote takken. De Waal is daar de grootste van. De laatste tijd krijgt de rivier tussen Nijmegen en Tiel meer ruimte. Er worden nevengeulen aangelegd, kribben verlaagd, uiterwaarden afgegraven. De rivier krijgt meer vrijheid. Die gebruikt ze om samen met de grote grazers het nieuwe landschap in te richten. En het wordt een fantastisch natuurgebied. Niet enkel de rivier krijgt meer ruimte. Planten en dieren vinden een plekje in de uiterwaard. Vogels gebruiken het stromende water als vliegroute. En mensen krijgen heel veel ruimte om het rivierenlandschap te beleven. Onze belangrijkste voedselbron is de supermarkt. Daardoor weet niemand meer waar ons voedsel vandaan komt, wat erin zit en hoe het gemaakt wordt. Maar je kunt ook eten uit je eigen streek. De Gelderse Poort levert zo ongeveer alle ingrediënten voor de dagelijkse kost. De plaatselijke zuivelboerderij verkoopt in een winkeltje aan huis ambachtelijke zuivel en versgemaakte kazen. Kleine bedrijven produceren boerderijijs in verschillende smaken, met melk van koeien uit de eigen wei. Het meest verrassende product uit deze streek is wel de wijn uit de heuvels van Groesbeek. Hier worden van de cabernetdruif heerlijke grappa's en prachtige wijnen gemaakt. Ook ouderwetse vruchtensappen, jam en honing worden door de Gelderse Poort voortgebracht en nog veel meer. En niet te vergeten het even unieke als smakelijke wildernisvlees. Maar eten uit je eigen streek brengt nog een ander voordeel. Je steunt een kleinschalige manier van boeren en draagt bij aan het behoud van natuur en landschap. En zo geniet je dubbel van het land waarin je woont. De wilgen doen aan zondag rust op het strand bij Beuningen. De Waal doet mee met dat bekende, klotsende, klokkende geluid. In mijmering over verdwaalde stenen, het verhaal van de steenfabriek vlakbij. Een tai chi groepje begroet de ochtend. De rivier met zijn vredige stilte lijkt vandaag op een feestelijk dorpsplein. Een geïmproviseerde barbecue met geroosterd vlees. Een eigen plekje in de bossage met laaghangend groen. Met vrouwen die de dag verblijden, in stemmig rood op accordeon. Een loflied op de schoonheid van de rivier? En zijn dit moeder en dochter, bespreken zij serieuze zaken. Anderen hebben zich op zijn paasbest uitgedost in traditionele klederdracht. De mensen uit Beuningen, op deze zondag de vrienden van het water. Nou, we hebben het gehad over ruimte voor de rivier. Ik heb hier nu een bepaalde hoeveelheid water in. Als ik hem op de grond zet, nou, is dit de hoeveelheid water. Als ik de rivier smal maak, dan zit er nog steeds evenveel water in. Maar wat gebeurt er met de hoogte van het water? Het gaat hoger worden. Het gaat hoger worden. Dus een smalle rivier met evenveel water, staat het water hoger. Als je ruimte voor de rivier maakt, dan kan er dus veel meer water in voordat het bijvoorbeeld over de dijken zou. Het is hoogwater. De kolkende watermassa schuurt onbarmhartig langs de oevers en neemt een heleboel materiaal mee. Als het water gezakt is, wordt duidelijk wat er gebeurd is. Er is een doorbraakgeul ontstaan, een stuk oever is compleet weggeslagen. Een steilwand en grote afgekalfde blokken getuigen nog van de kracht van het water. Ook op het land is het water tekeer gegaan. Het heeft voor zichzelf een geul uitgesleten. Al snel keert de rust terug en een paar maanden later hebben de planten alweer bezit genomen van de nieuw ontstaande ruimte. Alleen het relief toont nog dat zich hier hevige taferelen hebben afgespeeld.
Het levende water van de Oude Waal heeft zich gesloten onder een sneeuwtapijt. Stroming en wind hebben platen kruiend ijs tegen elkaar opgezet. Het is de tijd voor mensen die houden van schaatsen en winterpret. En het vinkje? Zou die ook zo houden van deze winterkou? Nederlanders krijgen het er in ieder geval warm van. Het zit hen in de genen. Massaal binden zij de ijzers onder, voor even baas over het water dat hen omringt. Met de bomen en struiken in een diepe winterslaap. Een wit bed van ijs en sneeuw, waar je ijshockey kunt spelen. Je kunt laten voorttrekken door de wind. Waar je schaatstochten kunt maken, met z'n allen. Dat bindt. Die controle over al dat grillige water in het bevroren lage land. Een machtig gevoel. Het kabbelend ondiepe moerasbeekje heeft plots haast gekregen. Tak, twijg en hout versperren de weg. Het waterpeil stijgt. Een dam en achtergelaten sporen van een houthakker. De bouwmaterialen zijn ter plekke gefabriceerd. Getekend, ingenieur Bever. En voor de dam ook nog een heus privézwembad. Dit veelzijdige dier is ook moerasontwikkelaar. Dat doet hij met grote toewijding, vooral 's nachts. Dat is wel zo veilig. Dan knaagt hij bomen om, graaft geulen en bouwt onderkomens. Nu tegen de avond even niet. Er is ook nog zoiets als etenstijd. De jongen verkassen als ze groot genoeg zijn. Dan gaan ze elders het Kempenbroek verbouwen. En zo houden de bevers de gang erin, in het moeras. Helder groen kruipt omhoog van onder het verdorde gele riet. De lente kondigt zich aan in het water en iets verderop in het bos. Tussen de bomen door een feestelijkheid van groen-gele uitbundigheid. Met de gele lis als de onbetwiste moerasbloeikampioen. Ze gedijt in de ondiepte van deze schaduwrijke zonnigheid. Met in haar midden nog meer bloemenpracht. Het bos lijkt wel afgezet met Brussels kant in een wit-roze rosettenpatroon. Het zijn de ondergedoken waterviooliertjes met hun bloeikroontjes boven water. Sommige bomen buigen voor al deze nattigheid en krijgen een nieuwe bestemming. De grote bonte specht heeft er een nest gebouwd in het zachte hout. Doodhout, het begin van een nieuw spechtenbestaan. Het Kempenbroek is het Eldorado van de libel in Nederland. Een absoluut topontwerp, ouder dan de dino's in insectenevolutieland. Het is een alleskunner op het gebied van behendigheid en snelheid. Uitgerust met een pilotenhelm waarmee hij ziet, spiedt, voelt en ruikt. En een rank buigzaam achterlijf waarmee hij stuurt, stabiliseert en paart. In allerlei kleuren en soorten komen ze voor in deze rijke watermilieus. Korenbouten. Of azuurwaterjuffers. Ze kiezen het water uit dat het beste bij hen past en zetten daarin hun larven uit. Zoals de vuurjuffer die vooral houdt van moerassigheid, warmte en zompigheid. Of de wijde beekjuffer met zijn discogloed die houdt van iets meer bewegelijkheid. En dan onmiskenbaar daar, ongelooflijk maar waar, de bandheidelibel, het kroonjuweel van het Kempenbroekse libellenparadijs. Als je de kale grindvlakte wat dichterbij bekijkt, dan gonst het grind van het leven. De blauwvleugelsprinkhaan hoort hier helemaal thuis en maakt zich praktisch onzichtbaar voor zijn vijanden.
geldt niet voor de koninginnenpage. Die is niet zo bang en gaat pronkend op zoek naar wilde peen. Zomers kan het grind erg warm worden. Daarom vind je hier planten terug die we vaak in rotstuintjes zien. Muurleeuwenbek en wit vetkruid kunnen hier prima gedijen. De grindbanken zijn de natuurlijke rotstuinen van de Maas. Deze boom is door de stippelmot uitverkoren. Hij doet dienst als totempaal in het spinselwebballet. Met hun harmonica-lijfjes spinnen de stippelrupsen een zilvergrijs korset. De rupsen kruipen, krioelen op, door en over elkaar. Niets is hen te zot. Ze trekken over de van schrik verstijfde boom een ragfijn zijde dradenpak. Keistrak langs een hele bomenlijf. Wat ruimte bij de oksels. Dat is wel vlot. Gedurfd zo'n ontwerp, met plissé en ingeweven plooi bij de tak. Zelfs een kruin met groen bladerdak wordt ingepakt. Toch wel weird. Niets blijft de boom gespaard. Getver, met al dat suikerspin in je haar. Is dit werkelijk waar? De rups wisselt in het geniep van gedaante, stiekem onder het korset. Maar waar is dan het vlindertje in het groene bos van het spinselwebballet? Natuurlijke ruigte, waar vind je dat nog in Nederland? Precies waar je het niet verwacht, vlakbij een woonwijk. Geen gemaai of gesnoei hier, niets van dat alles en daardoor gebeurt er van alles. Het is volop zomer in deze kleurrijke ruigte langs de Koedood. Sluipwespen, bijen en allerlei soorten vlinders zwermen rond in al het lekkers dat hier als vanzelf groeit. Wat schuift daar behoedzaam voorbij? Een patrijs. Hij houdt van openheid en van plekken waar hij zich kan verstoppen. En dan is hij hier op de goede plaats. Een hele familie dartelt rond. De familie Patrijs heeft het maar getroffen in deze wonderlijke woonwijk. Daar staan ze in de koelte van een moeraspoel, de runderkolossen. En daar zit hij, groen verscholen op een bramentak, de boomkikker. Bramenstruiken zijn hun favoriete plek. Lekker wat zon vangen en toch heerlijk beschut. Je vasthechten met je pootjes, op je gemak je snuit wassen. Heerlijk genieten van deze zomerse dag. En je bent nauwelijks te zien in een stekelig bos vol met bramen en vlinders. Nu houdt hij zich gedijst, maar in het voorjaar een echte herriemaker. Dan zoekt hij het water op om de vrouwtjes te lokken en met hen te paren. Maar nu is het siesta. De tijd om je daarover druk te maken is al lang voorbij. Zomers luieren in het groen. En wie weet, misschien gaat hij nog wel wat insecten scoren.
Een wonderlijke torenhoge wereld trekt voorbij, gehuld in smetteloos blauw. Hard en hoekig stelt de stad zijn grenzen aan het water. Op de zanderige oevers is een wereldhaven gebouwd. De stad leeft, drinkt en verdient aan het water. Stalen kolossen voeren handel op zijn waterige huid. Daaronder wemelt het van het leven. De duwboten zetten koers naar verre oorden. Net voorbij de stalen boog gloort de schoonheid van een schateiland. Zompig, modderig, vol met mysterie wuift Brineoortje toe in alle tinten groen. Dat prachtige zilveren lint, de rivier, verbindt plaatsen met elkaar. Ze vormt zo de ruggengraat van wat we ecologische hoofdstructuur noemen. Dieren en planten van het rivierengebied maken volop gebruik van die verbinding om van de ene plek naar de andere te komen. De rivier als migratieroute. Trekvogels zoals ganzen trekken langs de rivier heen en weer. Ze zoeken mooie graasplaatsen in de uiterwaard, water met waterplanten om te drinken en te rusten. Ze snateren erop los en zijn zowat de boodschappers van de nieuwe riviernatuur. Ganzen. Grauwe ganzen. Met honderden tegelijk zie je ze. Ze voelen zich goed in het rivierengebied. Er zijn bosjes om te broeden, water om te zwemmen, te spelen en te drinken. En natuurlijk is er ook grasland om lekker af te vreten. Dat je hier zomaar grauwe ganzen ziet is nieuw. Ze waren al lang uitgestorven. Maar nu het beter gaat met de natuur, zijn ze teruggekomen. Een aantal is ontsnapt uit parken. Anderen zijn er hier teruggekeerd uit andere streken. Dit is de wereld van de otter, een waterrijk landschap, daar houdt hij van. Maar water alleen is niet voldoende. Ook weelderig begroeide oevers heeft hij nodig. Met riet, bomen, struiken en schuilplaatsen en onvindbare hoekjes. Zuiver water is ook belangrijk, zodat er volop planten groeien en dieren leven. Onder water krioelt het van de kleine visjes. Die eten allerhande insecten en plankton. De kleine visjes dienen weer als voedsel voor de grotere vissen en voor de otter die bovenaan de voedselketen staat. Ook boven water is het een en al eten en gegeten worden. Heel veel dieren voelen zich hier thuis. Libellen, reigers, kikkers. Als ze heel veel geluk hebben, krijgen deze jonge sportvissers binnenkort misschien heel even een otter te zien. Dat zou zomaar kunnen nu het rivierenland weer aantrekkelijk is. Je krijgt er maar zelden te zien, deze superbewegelijke actieve jager. Water is zijn milieu. Hij zwemt en plenst er vrolijk in rond. Maar rustig zijn visje verorberen doet hij toch het liefst aan land.
Vis is het lievelingsvoedsel, vooral kleine witvis, maar ook paling, snoek, baars en karper. Eigenlijk eten ze alles wat in en om het water leeft, van vis en rivierkreeftjes tot ratten en watervogels toe. Het zijn individualisten, die otters. Alleen in de paartijd gaan ze wel eens met z'n tweeën op jacht. Nieuwsgierig zijn ze ook. Langs de oevers leggen ze lange afstanden af om nieuwe gebieden te leren kennen. Als het water helder is, jagen ze op zicht. In het donker en in troebel water gebruiken ze hun lange snorharen om bewegende prooien op te sporen. En die leuke beesten keren nu terug in onze moerassen, als dat niet fantastisch is. Het waait en het stormt en het heeft hard geregend. De Maas stijgt en er komt hoogwater aan. De bedding van de Maas is vol en het stijgend water stroomt de weerden in. Het wint aan kracht, gaat sneller stromen, vormt gultjes en watervalletjes. Het water is overal, stroomt in alle richtingen over het land heen. Dit zijn de spannendste momenten die langs een rivier te beleven vallen. Het begint met een hoog water en een steil randje. Een klein watervalletje. Maar er komt steeds meer water. En het krijgt steeds meer kracht. Het dendert naar beneden. De watervallen worden groter. Er blijft steeds meer water komen. En binnen het uur is het hele landschap één waterval geworden. Het gebeurt niet vaak. Feitelijk hoogst zelden. Maar soms tref je het. Dan biedt de Limburgse Maas een adembenemend schouwspel. Bij instromend water ontstaat paniek onder de dieren. Muizen en mollen zwemmen voor hun leven. De grotere dieren zoeken het hoger op. Maar voor veel kleine dieren betekent dit toch vaak het einde. En voor de grote rovers een gedekte tafel. Nauwelijks zijn de slikplaten drooggevallen of ze zitten al vol vogels. Hier hebben ze op gewacht. In de modder krioelt het van de larven, wormen, schelpdieren en kreeftjes. Allemaal voedsel voor de vogels. Ze kunnen hier ook verpozen. Even tot rust komen, hun verenkleed in orde brengen voor ze weer verder trekken. Meeuwen, kievieten en blauwe reigers zijn allemaal oogjagers. Ze turen in het water of het slik tot ze een prooi zien. Dat is wel een precisiewerkje en goed mikken is de boodschap. Straks vliegen ze weer weg naar een andere plek die op dat moment aantrekkelijk is.